niet vrij. Ik heb een vriendin leren kennen via een advertentie aan ons in de gezet. Daar stond in geschreven, biedt zich aan, zo goed als nieuw, meisje met alles erop en eraan. Heb ik daarop geschreven, want daar stond ook onder, heeft alleen een klein mankementje. En een heel klein lettertje stond eronder, en toen moest ik naar de statie en ik had nog een roes heen moeten steken tot ze me gekoos. En toen kwam ik op de statie en daar stond ze. Oh, van wie dan was het niet schoen hebben, van kom bij wat die lelijk, hè. Die tegen de weg, als ik dan met de douche kom, zit in oude hebben ze die douche in die eentje gepakt, hè. Maar ik moet zeggen, ze had ogen wie de Middellandse Zee. Niet zo groen, maar wel zo waperig, hè. Ja, en toen stond ik zo met haar, en toen zei ze, nu kan ik je voorstellen dat mijn papa. En toen zei ze, daar weet ik niks van af. Want ik ging naar haar pap toe, en dat was een kerel wie naar boven. Niet zo goed, maar wel zo groen, hè. En toen zei hij, je ziet er, wat is er voor de boterham? Die zegt, voor de boterham was ik eerst met de hand en dan ga ik flink aan, hè. Nee, zegt dat stommerik, dat bedoel ik niet. Wat is er voor de kost, zegt dat. Ik zeg, oh, bedoelt ze dat? Ik zeg, ik help mijn pap. Die is 24 jaar werken, hoe ze nu helpt, ik heb nog het meer. En toen bloederen ze en toen zei dat jongens, zegt dat. Marieke en Jeuke, zegt dat. Je zit eigenlijk en wies genoeg om te weten wie weet dat je kind gewoon. Wie kost er van niet gewoon, dan gaat de fiets bij me. En toen zei Marieke, zei ze tegen me, je, zegt ze, laten we van mij naar het kippenhok gaan. Komen we in het kippenhok, lagen daar zo'n twee hinnen omheen, en die waren zo, die waren zich flink aan het begooien. En toen zei Marieke, dat is liefde. Ik kon ze meteen zien, hè. Want er was nog een oude hin, hè. Die lag zich meteen erbij neer. Hè. En op een gegeven moment zei Marieke, dat moest ik nu ook doen, ziet. Ik zeg, ik wil wel, maar ik weet niet of die hinder wil. Hè. En toen ben ik met Marieke, met de fiets, zien we naar een discotheek geweest. Ja. Naar een discotheek en daar hadden ze zo duister zwart liggen, hè. Ja. Zo duister had ik het nog nooit gezien, hè. En dan speelde een ganz moderne orkest. Ja, die waren het niet. Het is Johnny weer aan de Blues Hotels, ja. En die speelden alles in blues. Ja, die hebben maar 2 nummers in de regenjas gespeeld, hè. En nu speelden die op een gegeven moment in een tango, hè. En die is met Marieke op tango, hè. En toen heel waarschijnlijk ene met zijn vingers aan de verzekering gezeten, hè. Want toen viel het leeg goed, hè. En dat wordt hartstikke duister worden, hè. En die lui allemaal op de dansvloer, die waren ontzettend bang. Ja, die wel weer, die pakten zich zo vast, allemaal, zo van de angst, van de angst. Want er was één danseur, die stond neven mij, hè, en die zat zo met zijn hand zo bij die danseres, zo in die binnentest, hè. Ja, en die kneep hem, hè, die. Oh. Ja, van de angst. Die kneep zo gezag, die kan het een duister, hè. Ja. Maar die mensen die waren waarschijnlijk naar zwingeltjes aan het zoeken, hè. Want die wou leeg in de boet hebben, hè. Want de juffrouw zag nog, meneer, ziet ze, hier wordt niet met vuur gespeeld. En toen ben ik met Marieke maar gauw weggegaan, want we hebben een latterlatie. Ja. Wat ben ik een duik nu?
Veel hebben een latrelatie. Schans modern. Vroeger had ik in de balling in de bed liggen. En nu heb ik een panlap liggen zo. En nu ben ik met Marieke, zien we met z'n tweeën naar een verlovingscursus geweest. Veel bejaarden. En dan was zo'n discussieleider en die zag, de eerste mensen waren in wezen geweest. Die hadden dus geen papa man. Nee, dat klopt, Adam en Eva hadden geen papa man. En nu zag je, de eerste mens, de man die was positief en de vrouw die was conservatief. Nee, dat was anders. 8, 9, 6, 7, 8, negatief. Negatief was het. En omdat de man dus positief was en de vrouw ze dus niet bij de positieve had. Ja. Want die man dus elektrisch. Die was elektrisch. Gelooien. Ja, die was dynamisch. Die had zo gezag in een dynamo. Ja, nog geen fiets, dat is later pas gekomen. En toen zag je, de eerste man, als hij bij de vrouw komt, dan maakt hij haar het hof. Ik bedoel me Marieke eens. Die zegt, hoe had zich hier de hoofd willen hebben, veel of achter doen. Ziet ze Kimmy niet verrekken als ze dan erin dabbelt. En toen ziet de discussieleider nog, als de man de vrouw benadert, dan vormen zij samen een harmonie. Of een fanfare, dat weet ik niet. Maar zo moet je dat ook doen, zaken. En toen ben ik met Marieke, toen wist ik genoeg. En toen ben ik met Marieke met de fiets, zien we zo langs het park gefietst. Hoe die jongens allemaal stonden. En toen waren we daar bij zo'n wei, zo'n ganse goede wei, een ganse moderne wei, met zo'n draad langs, wat schrik. Mevrouw zag, je schrikdraad, zit hier ook in die wei geweest zeker, hè? En toen was ik met Marieke zo aan het vrijen en ze indigde me zo, hè. En ze duidde me zo tegen haar aan en toen zei ze, dit dat nu niks. Wunst die nu niks. Ze zei, nee, Jan, ik zal het wie van de schrikdraad af. Hè. En op een gegeven moment vast duidde ze me zo tegen haar aan en dacht ze. Dus die het doe je hier. Dus zo. En toen pakte ze me zo vast. En toen loerde ze me graag in de ogen. Nou, recht. Die koos op grond, ik koos de twee zonden gezien. Zo loerde die, ja. En toen zei ze tegen me, jullie zei ze, geef me een kis. En ik had alleen in de Mars bij me, ja. En op een gegeven moment begint ze lief vuiltjes tegen me te zeggen, hè. Die lekkere charmeur, zag ze. Ik denk dat ze ook lief terug zie. Die zegt lekker charmenkel. Toen begon ik zo te bubbelen, hè. En toen zei ze, ach jullie, wat was te vuil. Ik zei, ja schat, ik sta met mijn kont tegen de schrikdraad aan. Ik heb er al ontbijt gemaakt, zeker, hè. En toen zei Marieke tegen me, jullie ziet ze, gang in de gang. We hebben met de fiets gepakt, hè. En toen ben ik naar huis gegaan, hè. En toen kwam ik thuis, had ik dat toch wel speed varen. En toen deed ik, tot ik de fiets maar terugbreng naar Marieke, met een plumpje erbij. Maar ik weet niet of ik morgen nog vrij. Adi. Dikke, klaar. Ja, dat komt natuurlijk
Ik weet waarom dat ze nu zegt stiekem dat ze klaar is. Want dan wil ze die lui dat doen. Nee, van die eentjes wat ze straks vertellen. En ik zou erachter worden op. En ik zou me doorsleten. Dit zijn dan wel die eentjes van vanmiddag. Durf ze dan niet van die eentjes. Nou, dan hou het maar op. Dan hou het maar op. Moet het fijn houden. Hé, dat is toch veel lager als die kippen. kippen. Er is een hond uit die gaan. Dat is toch veel lager als die kippen van straks. Jongens, een warm applaus in de buitenmars voor onze grote vriend. En dat mag we echt zeggen, onze grote vriend, Matti Haken.